We moeten nu door een luik heen vanuit een cluster daarnaast. Om de reden dus in principe zo langs naar buiten te drijven. Nou, dat is voor dieren enorm veel stress. Springen ze omhoog. Dus dat willen we eigenlijk voorkomen. De kele kamer van de opvang is dus net ideaal voor de opvang van reeën. Dat doen ze bij de vogelpits graag oorsjen. De vlieren, en vooral met de urine, die loopt nog in de vlier. Dus er moet een speciale vlier voor komen. Er moet rubberen matten komen, zodat het wat minder koud is. En achterin daar willen we graag een look hebben, zodat de beesten uit zichzelf naar buiten daarin kunnen. Ja, dan komt hier dan ongeveer het gat in de moren. En dan een 4 meter dik het is. En dan daarheen hebben we de ren, zeg maar, tot aan het einde van het gebouw. En dan kun je zagen het veld toe, dat ze vier binnen. De aanpassingen kosten zo'n €15.000. Om het budget rond te krijgen is nog stiepen nodig. Ja, we hopen dan dat mensen dus jaren en zeggen en dat ze denken, goh, wij hebben de mogelijkheid om wat bij te dragen. Dat ze dus dan weten te vinden, bijvoorbeeld via de website, vogelpits.nl, of even mailen of bel je natuurlijk. En zo hopen we de centen bij elkaar te krijgen.